Reisie korallen. En Reisie heeft een beetje een dik been. Linksachter. Maar bewegen is goed. Dus het lijkt het redelijk. En Rijntje is ik een beetje kreupel. Maar ik kan nog net helemaal ontdekken waar. En morgen komt de veearts. Dus dan gaat hij er ik naar zien. Hey Boukje. Belle. Yveske. Blomke en Sally. Nou, valt me mooi. Hoi Taya en Rijn. Rijntje, Yveske en Boukje. Wat is er, Reisie? Wat is er? Dat deed alleen een moeder aan. Wat is juist? Wat is juist hier, jongens? Die karren. Die karren? Ja. Welke karren? Die karren die zitten. Ah, Nee, maar ik ben ik even achterop spelen. natuurlijk. Wat een mooie karren ook. Heel mooie karren. Filmpje. Ja. Dat is voorop. Wat heeft eten, jongen? Voorop. Nee, hier is naar zeggen. Ja, raak. Goed zo. Ja. Toch net eng? Hij denkt, oh, is dat alles? Misschien vond je dit wel mooi. Wat deze hierheen, die boven. Nou, jij doet het niet. Ja, is hij uit?
Silke en Yvonne, denk ik. Ja, dit is Yvonne. Hey. Het is Senna. En Wietske. En Wimmy. En daarachter Tjerkje en Vera. Daisy. En Glendy. En Puck. Peach. Spidey. Skittle. En Bibi. Hello. This is Daisy. And I would make a video of Puck and Spidey. I said Daisy, but it's Glendy. And she is in front of the camera. Thank you. Yeah, almost. Peach. Hey Peach. Glendy en Daisy. Goed zo. Kom maar, ponies. Goed zo. Hey Puck. Tomorrow they come again. I take them out of the pasture because I don't want them to eat too much. Because they are already a bit thick. Yeah, you. Peach is huge. Hey Glendy. Hoi. There are the horses. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hello? 8. Yeah. Glendy?